Ik zal je nog even wat vertellen over waarom wij als Noordelijke Friese Boeren dit zo wichtig vinden dat er biodiversiteit, meer biodiversiteit op het boerenland komt. Vanaf dit jaar, 2016, hebben we met de provincie tot een overeenkomst komen om voor een groot aantal boeren bij wij nou de contractpartner. Nou, hij is geniest een berenplanten. Ja. Je vindt dit een prachtig project. Waarom? Ik ben opgegroeid in de Waarden, dus ik kom hier uit de buurt. Dus ja, vandaar dat ik ambassadeur ben. Maar het is zo, als je dit soort zaken net bijhouden, dan wordt het uiteindelijk verdwijnt het. En dat is het mooie van dit project. Dat het doel is om het in stand te houden en te onderhouden, zodat het bewaard blijft. Ik ben opgegroeid op een workerij, dus ja, na kwaliteit weer altijd in de land in en BM-klimmen, aanziekje. Ik weet uit eigen ervaring hoe uniek dat landschap is. De Noordelijke Friese Boeren die wordt steeds meer door aan biodiversiteit. En dan zeggen ze ja, daar hast gewoon elzensingels en al die verschillende soorten bim. Maar die hebben eigenlijk die best dragende stroeken om meer om biodiversiteit te doen. Jaren die direct tussen. Bios, dat is het woordje leven en de diversiteit, dat zou ook al de diversiteit om leven. En dan praat ik dus over, net alleen dus over vogels, maar planten en vlinders en insecten en dat alles leeft. Dat is eigenlijk de achterliggende gedachte van de Noordelijke Friese Boeren om net alleen die prachtige landschapselementen te zien. Nou, we hebben hier van de media hebben we vlierplanten. Dat is dus heel bekend, maar zwarte baaien. Maar verder zeg de meidoorn, de koetsiekeraal, de lijsterbes. Dat zijn wel de drie meest voorkomende bestdragende stroeken die hier in deze streek. Dus nu komen er 2200 bestdragende stroeken worden er planten. En dan komen straks heel mooi van die zwarte baaien aan. En die vindt Gerrit lekker en de vogels vinden ze lekker lekker. Ze wordt heel verspreid van Jester, van Hurdigeriep, van Jestermaar enzovoort. Dus ze krijgen al hier wat. En het is ook niet de bedoeling om ze onkort te planten, maar het is gewoon ertussen die gaten wat vullen.